Welkom bij SportTV, het Petanque-kanaal op YouTube. Deze zomer toon ik jullie trainingsoefeningen die jullie alleen kunnen doen. Vandaag doen we de 1 meter challenge. Je kan het natuurlijk ook met 2 meter, of 3, of 5, of 10 doen. Maakt niet uit. Voor deze oefening heb je enkel een petankbal, een meter en een cochonnet nodig. De bedoeling is om telkens de afstand tussen de bal en de cochonnet te meten en dat dan op te tellen totdat je gezamenlijk meer dan 1 meter hebt bereikt. De score is dan hoeveel ballen je gebruikt hebt om tot aan een meter te komen. Hoe meer, hoe beter dus. Ik ga mezelf vandaag 3 pogingen gunnen. Zijn we klaar, Michael? Het zal wel zijn. Oké, voor de eerste poging ga ik gehurkt pointeren. Oké, de eerste poging gehurkt. We gaan elke poging een andere stijl van pointeren doen. De eerste bal van poging 1 gaat er iets achter. De eerste bal gaat er lichtjes achter. We gaan even meten om te zien hoeveel centimeter de eerste bal is. Hij schat tussen de 30 en 40 centimeter. 37,3. Inderdaad, dat is al meer dan een derde van de totale afstand die je kan doen. Dus ik gok dat deze poging rond de 3 ballen zal zijn. Misschien 4. We gaan kijken. De tweede bal heeft nog een kleine, of nee, een dikke 60 centimeter om zoveel mogelijk ballen in te proppen. Dat ziet er een gelijkaardige bal uit als de eerste. Ja, identiek, bijna dezelfde bal als bal 1. Dus dat zal ook wel rond de 40 centimeter liggen. Zitten we toch al ver, hè? En dan zitten we al aan een totaal van 75,4. Dus hebben we nog kleine 25 centimeter. Gaat dit lukken met bal 3? Het is heel belangrijk om de plaats waar je valt aan te duiden. En als die bal misspringt, dan kan het wel eens gedaan zijn voor deze oefening. Derde bal. Blijft rollen. Nee. Die gaat sowieso verder dan 25 centimeter zijn. Ah ja, we moeten hem meten natuurlijk, voor de statistieken. De derde bal is ook de laatste bal. 64,2. Oef, 64,2. En dat wil dus zeggen dat we op een totaal uitkomen van 139,6. Voor de eerste poging gehurkt pointeren. En dus hebben we er 3 ballen over gedaan. Voor de tweede poging gaan we al rechtstaand pointeren en zien of dat we dan beter doen dan 3 ballen. Hè. Dus het record te beat is momenteel 3 ballen. Poging 2. Je gaat het met een semi-lopje doen, denk ik. Oh, die blijft hangen. Is iets te kort. Ja, dat kan dus wel een... Hij is niet tevreden, hè. Oef. Meer dan 50 centimeter, dat is al halfweg. De meter, dat is waar. 56,6. Ja, dan zijn we al meer dan halfweg natuurlijk. Ik ga nu een tandje moeten bijsteken. Ik
steekt hij zijn tandje bij. Tweede bal. Poging 2. Deze is beter. Oh, mooi. Ik denk dat dat wel met de... Dat is inderdaad een goede bal. Dat is het minste wat je kunt zeggen. Minder dan 10 centimeter. Dus dan hebben we sowieso al... Het wordt zelfs moeilijk te meten. Dus... Tell me. Exact 7 centimeter. 7 centimeter. En dan komen we op een totaal van 63,6. En dan staan we er momenteel beter voor dan bij poging 1. In theorie. Want als deze bal, die moet toch nog altijd minder dan 35 centimeter. Ja, dat is bijna het max. De derde bal. Dat is een slechte bal, hè. Ja, dat gaat weer. Een meter en 3. 103 centimeter. Zelfs met die bal komt hij over de meter. Totaal is 164,8 centimeter. 0,6 centimeter. 100. Oef, ik kan niet meer tellen. 166,6. Dat wil zeggen dat het ook voor poging 2 3 ballen heeft geduurd. En we zitten al aan de meter. We gaan nog een poging doen. En deze keer terug al rechtstaand. Maar dan al plomberend. Om te zien of dat een record kan opleveren. Althans voor deze aflevering. De eerste bal. Mooi. Deze is weer recordwaardig qua aantal centimeter van de cochonnet. Oh, hij zegt dat dat de beste bal is tot nu toe, dus dan zitten we minder dan 7 centimeter. Met een heel goed begin als je zo kan beginnen aan deze oefening. 5,8. 5,8 centimeter. Dan hebben we nog niet veel van de meter volbracht. Ja, ik moet wel eerlijk toegeven, op dit veld is plombeer echt wel plezant om te doen. Daar gaat de tweede bal. Valt iets verder. Pakt de cochonnet mee. Maar ligt weer op een fantastische afstand. Ja, of misschien wel chance dat hem de cochonnet meepakt, maar anders was het nog altijd een goede bal geweest. Laat eens horen hoeveel centimeter voor de tweede bal. 6,2. 6,2 centimeter. Als ik nu een slechte speler even naar ik mijn record. En dan komen we in een totaal op 12 centimeter na twee ballen. Ik denk dat het record in zicht is. We gaan eens kijken naar de derde bal. We hebben nog altijd 88 centimeter. Valt een beetje scheef, ja. Die rolt verder door. Twintertal. Maar normaal gezien moet die nog wel goed zijn. Wat 52,7. 52,7. Sowieso. En dan komen we op 64,7 als totaal na drie ballen. Dus we hebben ons
record voor deze aflevering sowieso al verbroken. Eens zien met hoeveel ballen we het kunnen verbreken. We zijn aan bal 4 beland. Oh, die is te ver. Jong, jong, jong. Ja, die ligt verder dan de meter, dat ziet iedereen. Hè. Die ga ik zelfs niet meten, die ligt verder dan de meter en al. Ja, nee, je moet hem meten, hè, jong. Allee. Maar dat was het wel. Hè. Jawel, ik moet dat meten, ik moet dat weten voor hier op het scherm. Oké, okay, is goed, jong. Ik zal hem meten. Bah, ja. Oh, 132 centimeter. Dus het totaal is 196,7, dat is bijna 2 meter. Maar wel een nieuw record. 4 ballen. De vraag van vandaag is: hoeveel ballen kan jij planteren tot je aan de meter zit? Bedankt aan alle abonnees en de mensen die een duimpje omhoog geven. Wil jij ook geen enkele video missen? Abonneren is gratis en dat kan door simpelweg op de knop te klikken. Jij kunt dat. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Ciao.